En dan ga ik eerst deze doen, trouwens, dit is deel 2. En dan loop ik eerst lekker de blush op. Zo. Ik weet niet of er hier filter super cute staat om make-up op te doen, alleen die mijn blush wel leuk zit. Zo. Dat is heel leuk uit zo. Ik ben overal door oortjes. Dan nu een beetje mascara. Zo. En dan gaan we naar de lippen. Ik heb een hele fijne lipstick gekregen. Deze is van 38 euro of zo. Maar ik heb hem dus gratis gekregen. Dus om je lippen wat meer kleur te geven. Dit is dan de look. En wil je ook nog van mijn haar zien? Die komt ook nog. Tot zover. Doei doei!